Vanda ga ik gehaktballen rendang maken. Geniet van het kijken. Hoi allemaal, welkom bij Dapurnya Mevrouw. Het kookkanaal waar ik lekkere recepten met je deel. Wil je nooit meer mijn recepten missen? Abonneer je dan zeker op mijn YouTube kanaal en dat is gratis. Druk dan ook meteen op het belletje, want dan krijg je elke keer een notificatie als er een nieuwe video online komt. Rooster 40 gram geraspte kokos op laagvuur totdat het bruin is. Doe 1 eetlepel korianderpoeder in een schaaltje. 1 theelepel witte peper, 1 halve theelepel komijnpoeder, 1 halve theelepel kaneel, 1 halve theelepel nootmuskaat, 1 theelepel kardemom, 1 theelepel gember, 2 theelepels laos. Een theelepel sereh en een halve eetlepel zout. Doe 4 kemirinoten in de blender. 5 tenen knoflook. 60 gram shallotten. Voeg een beetje water toe en poeder dit. Doe 150 ml kokosmelk in de pan. Voeg 3 salamblaadjes en 6 limoenblaadjes toe. Doe daarna de gepoeerde shallotten, knoflook en kemirinoten erbij. Voeg 500 ml water toe. Doe daarna de specerijen mix erbij. Even goed mengen. Zet het voer op middelhoog en breng het aan de kook. Voeg 2 eetlepels sambal ulek toe.
Doe vervolgens een halve theelepel kippenbouillon, een theelepel korianderpoeder en een halve theelepel witte peper bij 350 gram gehakt. Voeg een eiwit toe. Meng het goed door elkaar. Verdeel het gehakt mengsel in 10 balletjes van 40 gram. Voeg daarna 240 gram bruine bonen toe. Kook het in totdat de kokosmelk ingedikt is. En vergeet niet om af en toe te roeren.
du de haraspte kokos erbij. Roer het goed door en zet het voer daarna ietsjes lager. Kook het totdat het vocht verdampt is. Bedankt voor het kijken.